naam naar de kermis ging, heb ik daar iets leuks gezien. En ik zag daar heel alleen de meisjes staan, zij was amper 17. Wat ze graag zou willen, heb ik haar gevraagd, ze wou zo graag een teddybeer. Ik dacht niet lang na en heb het haar beloofd, ja de meisje beviel me zeer. Oh, oh baby, schiet voor jou teddybeer, ik wil dat jij gelukkig bent. Voor een kus van jou doe ik nog veel meer, al kost dat mij misschien de laatste cent. Eerst gingen we samen in een reuzenrad, zijn arm daar om haar heen. Maar toen ik haar vroeg of ze me kussen wou, ik zei me lach wat aan en zei nee. Want ze wou beslist eerst haar teddybeer en een kussen kwam een andere keer. Weer dacht ik niet na en heb het haar beloofd, ja de meisje beviel me zozeer. Oh, oh baby, ik schiet voor jou een teddybeer, ik wil dat jij gelukkig bent. Voor een kus van jou doe ik nog veel meer, al kost het mij misschien de laatste cent. Samen naar de schiettent toe, er schoot een man juist drie mannen tien. En hij won daarmee de laatste teddybeer, die liet het toen mijn meisje zien. Toen was ik uitgeteld, want die teddybeer was gewoon het einde voor haar. Ze liet me dodelijk staan en ging toen weg met hem, en ik riep haar nog achterna. Oh, oh baby, schiet voor jou teddybeer, ik wil dat jij gelukkig bent. Voor een kus van jou doe ik nog veel meer, al kost dat mij de laatste cent. Oh, oh baby, schiet voor jou teddybeer, ik wil dat jij gelukkig bent. Voor een kus van jou doe ik nog veel meer, al kost het mij misschien de laatste cent. Al kost het mij misschien de laatste cent.